Geachte minister-president, geachte bewindspersonen, geachte voorzitters en leden van de Staten-Generaal. Naar aanleiding van het besluit van minister Weerwind om hoger beroep in te stellen tegen het vonnis van de rechtbank Den Haag, waarin de Staat der Nederlanden veroordeeld is wegens het schenden van mijn recht op identiteit, vraag ik hierbij uw aandacht voor het volgende. Sinds 22 jaar ben ik op zoek naar mijn identiteit. Gemiddeld reis ik daarvoor eens per jaar naar Brazilië voor een verblijf van weken en soms maanden. Na 10 jaar zoeken, na honderden mogelijke moeders te hebben uitgesloten in São Paulo, een metropool die meer inwoners heeft dan Nederland, heb ik in 2011 de identiteit van mijn overleden moeder vastgesteld. Sindsdien stel ik al het mogelijke in het werk om de identiteit van mijn vader te achterhalen. Om mogelijke vaders uit te sluiten heb ik in Brazilië meer dan 50 DNA-tests afgenomen, 2 rechtszaken moeten voeren, tientallen doop-, geboorte-, huwelijks- en overlijdensakten moeten opvragen, waarvoor ik honderden zoekopdrachten moest indienen en daarnaast heb ik honderden uren in open en gesloten archieven met gegevens van de burgerlijke stand gezocht. Op geen enkel moment en op geen enkele manier heb ik op enige ondersteuning van de Nederlandse staat kunnen rekenen bij het achterhalen van mijn identiteit. Dat vind ik onbegrijpelijk, omdat de Nederlandse staat verantwoordelijk is voor de bescherming van mijn fundamentele rechten. Illegale adoptie, stelt de rechtbank, kenmerkt zich door een voortdurende situatie van diepe onzekerheid en angst, wanneer vanwege het ontbreken van informatie door toedoen van de overheid onwetendheid blijft bestaan over afkomst. Die onzekerheid, angst en onwetendheid over mijn afkomst duurt voort. Meer dan 10 jaar nadat ik een verzoek tot consulaire bijstand indiende voor het verkrijgen van assistentie bij het achterhalen van mijn identiteit, ben ik vorig jaar in het gelijk gesteld door de rechtbank. Daarmee had een einde aan een lange periode van diepe onzekerheid en angst kunnen komen. Minister Weerwind heeft echter besloten dat die onzekerheid en angst blijven voortduren, omdat hij mij voor hoger beroep heeft gedagvaard. Sindsdien verkeer ik daardoor in grote emotionele en financiële onzekerheid. De rechtbank heeft de staat immers veroordeeld tot het vergoeden van mijn schade. Met zekerheid en erkenning door het uitvoeren van het vonnis zou ik verder kunnen zoeken naar mijn vader. Echter, zolang de minister weigert uitspraken van de rechterlijke macht over adoptieslachtoffers uit te voeren, kan ik niet verder met mijn leven en loopt de immateriële en materiële schade op. Door de diepe onzekerheid en angst die dat met zich meebrengt, staat mijn leven stil. Dat kan niet in het algemeen belang zijn. Het inzetten van publieke middelen tegen het vonnis van de rechtbank over een adoptieslachtoffer lijkt mij niet in lijn met de vaste uitgangspunten van het Nederlandse rechtssysteem van redelijkheid, billijkheid en proportionaliteit. Te meer omdat na het verschijnen van het rapport van de commissie Onderzoek in het landelijke adoptie in het verleden en de excuses die daarna aangeboden werden, het afzien van verdere procedures door de staat voor de hand had gelegen. Minister Weerwind leek dit ook te erkennen. Hij informeerde de Kamer als volgt. Wanneer al blijkt van onrechtmatig handelen door de staat, is wat mij betreft een juridische procedure niet nodig. Dat geldt in zijn algemeenheid al en ik wil bij deze nog eens benadrukken. Zeker wordt dan geprobeerd tot een buitengerechtelijke oplossing te komen door te schikken. In voorafgaand adoptiebad stelde de minister dat hij goed naar mijn zaak zou kijken, omdat hij piëteit wilde tonen voor het extra leed dat hij mij zou aandoen door tegen mij in beroep te gaan. De rechtbank heeft vastgesteld dat er sprake is van onrechtmatig handelen door de staat. Door het uitvoeren van het vonnis kan niemand benadeeld worden. Hoe kan het dan zijn dat de minister blijft weigeren het vonnis van de rechtbank uit te voeren? Ik zou dezelfde empathie willen ontvangen die de minister recentelijk toonde in het kader van het hervatten van interlandelijke adoptie. Toen zei de minister dat daarmee een einde komt aan een onzekere tijd voor betrokkenen. Ik verkeer in onzekerheid sinds ik in 1980 slachtoffer werd van criminele gedragingen, waardoor mijn identiteit ontnomen is. Daarvan was de Nederlandse staat op de hoogte. Per brief aan de Kamer over de meerjarige en de slachtofferbeleid schreef de minister daaromtrent: slachtoffers van criminaliteit hebben niet gevraagd slachtoffer te worden. Slachtofferschap heeft vaak een grote en soms blijvende impact op hun leven. Erkenning van slachtofferschap en ondersteuning van slachtoffers bij het te boven komen van de gevolgen vormt dan ook de basis van mijn beleid. Die erkenning geef ik door slachtoffers een stevige positie in het recht te geven, door hen
waar nodig te beschermen en hen te ondersteunen op weg naar herstel. Daarom verzoek ik u om erkenning en ondersteuning door de woorden van minister Weerwind in de praktijk te brengen en mijn rechtspositie te beschermen door het intrekken van het hoger beroep en de uitspraak van de rechterlijke macht uit te voeren. Subsidiair verzoek ik u een voorstel te doen dat het mogelijk maakt deze ondraaglijke situatie te kunnen volhouden op weg naar herstel. Dank voor uw aandacht. Ik hoop op uw ondersteuning te kunnen rekenen op de weg naar herstel.